In de kerk waar 10 jaar geleden de uitvaart van Fortuin plaatsvond, wonen zo'n 250 belangstellenden vanochtend de herdenkingsmis bij. Onder hen Rita Verdonk, ex-LPF-kamerleden, fractieleden van de PVV en van Leefbaar Rotterdam. Ik hoop dat Nederland en haar leiders de lessen van het verleden steeds meer leren kennen. En ik hoop dat er weer geluisterd wordt naar de samenleving. Ik hoop op een land waar Pim trots op kon zijn. Niet de hoon, maar het applaus is wat Pim verdient. Zinloze haat, zinloos geweld had jij geen zin aan. Vanmiddag vindt er nog een symposium plaats over de politieke erfenis van Pim Fortuyn. Later vandaag wordt het plein in Rotterdam waar zijn beeld staat omgedoopt tot Pim Fortuyn plaats. En is er nog een herdenking.